In deze minuut van Ineke ga ik het hebben over de kunstenaar Jan Cremer. Jan Cremer is geboren in 1940. Critici noemden hem in de jaren 60 een woest beest. Zijn eerste boek, Ik Jan Cremer, veroorzaakte in die tijd al een ware cultuuromslag. Dit is een zeefdruk uit 1999. Er zijn er totaal 200 van gemaakt en dit is nummer 75 uit die serie. Wat je ziet is een tulpenveld met prachtige kleuren. Dat het mooie van een zeefdruk is dat je gewoon iedere keer een nieuwe kleur aanbrengt op het papier. Een litho, worden alle kleuren in ene op een papier gedrukt. In één drukfase. Maar met een zeefdruk gaat dat kleur voor kleur iedere keer opnieuw. En dat zie je ook in het uiteindelijke resultaat. Dit prachtige werk kan van jou worden voor €500.